Wat houdt het project in waar we vandaag zijn? Nou, project Ami Imi Futuro, zoals je ziet, is een groepje kinderen die in de middag extra gym krijgen, extra sporten. Maar niet alleen maar dat, want het belangrijkste is natuurlijk is dat ze vanaf het begin af aan worden meegenomen. Dus wat wij doen is we zetten sportleiders in de ochtend en in de middag om extra sportlessen te geven. En het doel daarvan is om de agressiviteit en de criminaliteit te verminderen. Dat is de hoofddoel. Maar we weten natuurlijk allemaal dat we met sport veel meer kunnen bereiken. Dus je kan oneindig veel, als je even tijd hebt, dan kunnen we van alles bedenken wat we met sport kunnen doen. Maar zoals je ziet, kijk, dit is geweldig. Ze sporten gewoon samen, er zijn geen gevechten, er is helemaal niets. En dat is ons doel eigenlijk. Zijn er al resultaten te zien met wat jullie nu aan het doen zijn? Ja, zeker. Het lastige is, we zijn pas 2 maanden bezig, dus echt daadwerkelijke resultaten, nee, dat hebben we niet. Maar wat wij wel zien en wat veel belangrijker is gewoon wat je ervaart. En wij zijn er natuurlijk niet heel vaak, de sportleiders die zijn er 2, soms 4 keer op een school. Maar het leuke wat wij te horen krijgen is van de directie, is van de juffrouw, is dat ze minder vechten op school tijdens de pauzes. Dat ze tijdens in de klassen veel meer socialer zijn. En dat je ook ziet dat hun cijfers beter worden. En op hoeveel scholen voeren jullie dit project uit? We zijn op dit moment bezig op 9 scholen. De doelstelling is uiteindelijk op 64 scholen, dus alle 64 funderend onderwijsscholen te werk te gaan. Op dit moment is het natuurlijk een pilot, een interventie. Dus we zijn nu begonnen en we kijken hoe het gaat. Maar ja, volgens mij wil iedereen dat het gewoon doorgaat. Dus let's go. Wie is het team achter dit project? Nou, je hebt sowieso om degenen dus die op de voorgrond staan, dat zijn de sportleiders, daar hebben we er 6 van. We hebben 3 CDC-stagiaires, dus daar is ook een leuke samenwerking. En we hebben ook nog 9 assistenten, die de sportleiders dus ook assisteren in de middag. Daarnaast, dus dat zijn degenen die echt op de voorgrond treden. En daarnaast heb je nog een team daarachter, dat bestaat uit dus het team van de organisatie FDDK. Waarbij je dus de coördinator hebt, dat ben ik. Je hebt degene die het project heeft geschreven, dat zijn Takai en Leesje. En samen vormen wij dus het team om dit project te kunnen draaien. Wie heeft eigenlijk gezorgd dat dit project mogelijk was? Nou, degene die het ervoor hebben gezorgd is het ministerie van Justitie. En dan wil ik nog een keer zeggen, het ministerie van Justitie die heeft gezorgd dat dit project door kan gaan. Want zij hebben het Crime Fonds potje, om het zo even te noemen, hebben zij gebruikt om dit project te laten starten. Hoe mooier is het om zo'n potje te gebruiken? En welke boodschap wil je meegeven, zeggende dat je 2 keer hebt moeten benoemen, ministerie van Justitie, aan andere organisaties of anderen, om dit project eigenlijk een toekomst te bieden? Ja, sowieso. En dat is op plek 1. Alle ministeries moeten eigenlijk hierbij aansluiten. En moeten, ja, moeten. Niets moet, maar dit moet wel. Want dit is gewoon echt, dit is positief. Je ziet, we zijn pas 2 maanden bezig en het positieve effect dat het al heeft, is al gewoon noemenswaardig. Dus dat is ten eerste, is dat alle ministeries kunnen aansluiten. En het feit is dat het kan. Want je kan alle vormen, alle ministeries, alle thema's kan je hier aan koppelen en je kan er mooie projecten van maken. Maar nu is het natuurlijk gebaseerd op criminaliteit en agressiviteit. In ieder geval om die punten naar voren te halen en die te proberen te tackelen. Maar je kan ook gezondheid eruit halen, je kan ook daadwerkelijk dus onderwijs eruit halen, je kan van alles kan je ermee doen. En sport is het gewoon, sport is de nieuwe trend om alles te veranderen. Wat betekent dit project voor de kinderen en uiteindelijk wat brengt het voor Curaçao? Nou ja, wat het echt voor de kinderen betekent, dat weet ik niet. Maar wat ik wel zeker weet, is dat wat ik zie, want dat kan ik gewoon waarnemen, is dat die kinderen super enthousiast worden. Kinderen die worden enthousiast van het tenue die ze mogen aantrekken voor hun school. Kinderen die worden enthousiast om met een trainer te kunnen sporten, om samen een prestatie neer te kunnen zetten. En nou ja, wat betekent dat voor de toekomst? Alles. Net als wat ik net al zei, sport, daarmee kan je dingen veranderen. Dat is makkelijk om dingen te kunnen veranderen. Dus wat betekent dat voor Curaçao? Alles. Dus je kan heel veel kan je veranderen met de sport. Wat betekent het voor jou om
dus dit project te kunnen coördineren. Nou, sowieso ben ik trots. En ik was sowieso al trots na vandaag. En dit heeft natuurlijk de cherry on top gezet, omdat je gewoon mensen die hiervoor hebben gezorgd, dus die de geldschieters, zeg maar, dat die het ook zien. En dat je ziet in hun ogen dat zij het snappen. En dat je merkt dat het echt binnenkomt, maakt mij gewoon trots. Maar daarvoor al, wat ik al zei, is als je in gesprek gaat met de directie, of met de kinderen, of met de juffrouwen, en dat die ook echt aangeeft van, hey, die kinderen zijn razend enthousiast en je ziet ze veranderen. Ja, ik kan niets anders zijn dan trots. De boodschap die ik mee wil geven, wat ik net al aangaf, is dat iedereen on board moet gaan. En ja, weet je, het is heel globaal, maar ja, everybody has to come on board. Want dit project, sport, FDDK, wat FDDK doet, dat is gewoon, dat is het. En sport is het. Niet alleen maar FDDK, maar ook andere sportorganisaties. Met de sport kun je veranderingen maken in de maatschappij. Dus als je denkt je kan een bijdrage leveren, hoe dan ook, er is altijd een manier om te vinden hoe je een bijdrage kan leveren. Dus ja, neem gewoon contact op en dan zullen we zorgen dat we een goede samenwerking kunnen vinden. Dat is mijn laatste boodschap.